Alles komt er samen en daarom is het een chaotisch geheel. Het stationsgebied van Vlissingen moet nodig op de schop. Het is niet overzichtelijk, het is rommelig. Het is eigenlijk één groot parkeerterrein en dat moet anders en dat kan anders. En verder vandaag. Deze man controleert of je WOZ-waarde wel klopt. En deze man is vanaf vandaag officieel onze commissaris. Goedenavond. Het ligt er al decennia verlaten bij, maar het stationsgebied in Vlissingen moet een bruisende plek worden. Na jaren van plannen maken is er nu ook echt een plan en er is ook geld. Dat geld komt uit Den Haag. Een deel van de miljoenen die Zeeland kreeg als compensatie voor het wegvallen van de marinierskazerne is bestemd voor het stationsgebied in Vlissingen. Ruim 4 miljoen euro. Het plein voor het station kan druk en chaotisch zijn. Zeker als de Westerschelde-ferry aankomt in de zomer. Fietsers zoeken de beste route naar de stad. Voetgangers gaan op weg naar de bus of de trein. Het is niet overzichtelijk, het is rommelig. Het is eigenlijk één groot parkeerterrein en dat moet anders en dat kan anders. De rommelige auto's gaan van het plein af. De zichtslijnen vanuit de ferry naar het station, naar de binnenstad over de sluis, naar de weg, zeg maar, de herinrichting van de weg. Die lijnen worden veel duidelijker. Auto's eraf, busvervoer erop, taxivervoer, meer groen. Het wordt alleen maar mooier. En dat is best nodig, vindt Bart Altena, eigenaar van een taxibedrijf op het Stationsplein. Als je Vlissingen binnenkomt of via de Paul Krugerstraat of via het station, denk ik wel dat het leuk is als het er iets nieuwer uitziet. Ja. Maakt een beetje versleten indruk. Ja, een beetje wel, ja. Niet iedereen is blij met de plannen. De eigenaar van de cafetaria hierachter vindt dat het station en zijn zaak straks niet goed bereikbaar zijn met de auto, omdat de weg wordt afgesloten. Ik ga heel veel klanten missen. Als je uit Vlissingen komt en je wil bij mij een frietje eten, dan moet je ongeveer 400 meter gaan lopen om even je pakketje af te halen. Dus ja, ik zie er niet veel mee op. En er is nog een reden waarom het afsluiten een slecht idee is volgens Vliers. De sociale veiligheid. Het blijft een stationsgebied en een havengebied. En er loopt hier best wel wat rond 's avonds. Ik ken zwervers, noemen we ook verwarde mensen. En de diensten die rijden ook 's nachts. Er rijdt hier ook een douane en een politie ook 's nachts. Maar dan niet meer. Dat kan gewoon niet meer, want de weg is afgesloten. Volgens de wethouder moet de weg wel dicht, omdat het anders voor fietsers en voetgangers te gevaarlijk wordt. Daar wil je eigenlijk geen auto's laten kruisen met die stroom voetgangers en fietsers. Daar zit een bepaald risico, een bepaald gevaar in en het maakt het ook niet duidelijker, zeg maar. Wat hopen jullie dat het nieuwe stationsgebied brengt voor Vlissingen? Nou ja, kijk, het is natuurlijk al een belangrijk kruispunt, hè, met de Westerschelde-ferry, de trein, de binnenstad, de verbinding met de kenniswerf, heel belangrijk voor studenten. Dus het visitekaartje wordt mooier, het wordt beter ingericht, maar ook zaken als slimme mobiliteit, hè, die elektrische auto's, deelauto's, deelfietsen. Ja, dat zijn natuurlijk positieve ontwikkelingen voor een stad, voor een gemeente. Vlissingen is al jaren bezig met het plan. Het lag een tijd stil omdat de gemeente moeilijk aan personeel kon komen. Ook nu is er nog 2 jaar nodig van overleg en plannen maken voordat er een schop de grond in kan. De gemeenteraad van Vlissingen praat morgen voor het eerst over het plan en over 3 jaar zou het werk dan klaar moeten zijn. Zeeuwse huishoudens zijn ongeveer 7% van hun inkomen kwijt aan energie. Dat is net ietsje meer dan het landelijk gemiddelde, blijkt uit onderzoek van energieleverancier Essent. De verschillen in Nederland zijn groot. In Groningen en Limburg is energie een grotere kostenpost. Vermoedelijk omdat de huizen daar slechter geïsoleerd zijn en ze minder zonnepanelen hebben. Na Middelburg en Goes komt er ook een recht op de nachtfietstocht op Tholen. Volgende week vrijdag vertrekken de fietsers om 11 uur 's avonds naar de Grote Markt in Bergen op Zoom. Het is een protest vanwege de vele incidenten van vrouwengeweld de afgelopen tijd, met de gewelddadige dood van de 17-jarige Lisa uit Abcoude als dieptepunt. Het is een belangrijk moment voor je financiële huishoudboekje, de jaarlijkse bepaling van de WOZ-waarde van je huis. Immers, op basis daarvan wordt onder meer de hoogte van verschillende belastingen bepaald. Het afgelopen jaar hebben in Zeeland ongeveer 3700 mensen bezwaar gemaakt tegen hun WOZ-waarde. En vaak kan zo'n bezwaar van achter het bureau worden afgehandeld, maar soms is ook een locatiebezoek nodig. Het vaakste horen we toch wel dat mensen het niet eens zijn of we voldoende rekening hebben gehouden met de staat van de woning. Of we weten dat de woning achterstallig onderhoud heeft of dat die verouderd is of wat dan ook. Maar ja, de stijging horen we ook vaak. Het is te veel gestegen ten opzichte van landelijke cijfers.
Dat zijn eigenlijk de meest voorkomende redenen waarom mensen in bezwaar gaan. Zoals bijvoorbeeld Eddy Nasens uit Klingen. Hij heeft dit jaar ook een bezwaar ingediend voor een woning die hij heeft gekocht. Ik moest nogal wat WOZ betalen en ik vond het huis niet waard. Ik heb ook gezegd, ik heb die grond gekocht en ik heb dat afbraak zeg maar cadeau gekregen erbij. Dus dan was een discussie met Sabewa. Ja goed, die mensen die moeten veel vergelijken en zo. Dus dan heb ik iemand uitgenodigd om eens te komen kijken. Het bezwaar van Nasens kwam uiteindelijk op het bureau van de taxateur terecht. En in het taxatiepakket gaan we beoordelen of we voldoende informatie hebben om het bezwaar te beoordelen, om het dus te voorzien van een uitspraak. Als dat niet zo is, dan worden er aanvullende gegevens opgevraagd. Dat kan via een mailtje van, kunnen we ons foto's verstrekken of kunnen we via een telefoontje kunnen we iets meer toelichting geven over de staat van de woning. En als de taxateur niet alles heeft, dan proberen we daar een pandenopname in te plannen. Hey Walter, heb je nog vandaag een taxatie? Ja, maar zo meteen een pandenopname op Klingen. Heb je alles voorbereid? De brief was weg en ik heb de spullen bij, dus we kunnen er klaar voor. Prima, succes! Ja, dank je. We hebben het over bijna 4000 bezwaarschriften en er zullen per gemeente 20 of 30 in panden opgenomen worden. We zouden er graag veel meer doen, maar ja, het lijkt me duidelijk dat op het moment dat je 140.000 bosobjecten hebt, dat je ze nooit allemaal kan bezoeken. Want hoe graag je het ook zou willen, dat is niet uitvoerbaar. Dus we doen ons best om er zoveel mogelijk in panden op te nemen. De meeste huiseigenaren waar zo'n inpandige opname plaatsvindt, zijn blij met deze inspectie. Omdat ze toch het gevoel hebben eindelijk gehoord te zijn. Het gevoel hebben dat het bezwaar in elk geval serieus behandeld wordt en dat er echt gekeken wordt hoe die woning er nu echt bij staat. Goedemiddag. Goedemiddag. Taxateurs bij Nieuw-Zeeland. Hi. Goeiedag. Walter, hi. Ja. Ja, dan wordt er hoofdzakelijk toch wel gelet op de staat van de woning uiteraard. Ja, wat is oud, wat is versleten, wat is stuk, wat is kapot. Er zijn heel veel dingen die je aan de buitenkant echt niet kunt zien. En die proberen we op die manier toch zo goed mogelijk in de waarde tot uitdrukking te brengen. De uitkomsten van zo'n opname, zoals de leeftijd, staat van de woning en aanwezige voorzieningen, worden vergeleken met de prijzen waarvoor soortgelijke woningen zijn verkocht. Als die vergelijkbaar zijn, dan kunnen we stellen dat er voldoende met de staat van de woning rekening is gehouden en dat de waarde dus in principe wel gehandhaafd zou moeten kunnen blijven. Maar op het moment dat je dus ontdekt dat de woning echt wel slechter was dan dat je van tevoren wist, dan passen we de waarde aan. Nasens hoopt dat dit ook bij hem het geval zal zijn. Hij is in elk geval tevreden over de opname. Ik vind dat heel verhelderend ook. Daar weet je tenminste over praat. Want Sabewa die hoeft vergelijken met gelijkwaardige woningen, denken ze, totdat je ter plaatse bent. En dan is er iemand een ander verhaal natuurlijk. Straks in deze uitzending gaan we voetballen in de eerste voorronde van de KNVB-beker. Maar eerst ander nieuws van vandaag. Volgens het kabinet kan er wel degelijk onderzoek op PFAS-locaties gedaan worden als het bedrijf dat zelf niet wil. Dat staat in een Kamerbrief. In Zeeland zijn 23 bedrijven die de provincie weigeren om onderzoek te komen doen op hun terrein. Volgens de provincie konden ze zo'n onderzoek niet afdwingen en volgens het kabinet kan dat dus wel. Beste Hugo, wat fijn dat we hier bij elkaar bijeen zijn om je als onze nieuwe commissaris van de Koning in Zeeland te verwelkomen. Hij was het al een tijdje officieus, maar vanaf vandaag is hij het ook officieel. Onze commissaris van de Koning, Hugo de Jonge. Het voelt als een enorm voorrecht om te mogen werken in de provincie die me zo lief is. Terugkeren naar Zeeland voelde gewoon als een warm bad. En in het Abdijcomplex staat verslaggever Mark Rijk. Mark, jij was erbij. Ik denk dat veel mensen dachten dat hij eigenlijk al officieel onze commissaris was, maar dat was hij dus niet. Nee, dat was hij zeker nog niet, want er moest bijvoorbeeld nog goedkeuring komen van de minister. En ook de koning, die moest natuurlijk zijn zegen nog geven. Nou, dat is allemaal gebeurd, dus moest er nog één ding gebeuren. En dat was de officiële overhandiging van de voorzittershamer. Het programma is nog niet klaar. Hij gaat straks ook nog een toespraak geven. Jij hebt die al gelezen. Wat gaat hij zeggen? Eigenlijk niks nieuws. Pleidooi natuurlijk wederom voor meer inwoners in Zeeland. Zoals hij zelf dan aangeeft van, de Zeeland moet een provincie worden van aankomst en niet van vertrek. Zeeland een provincie waar je dromen kan najagen.
Nou ja, zelf geeft hij in ieder geval al het goede voorbeeld. Want in oktober krijgt hij de sleutels van zijn tweede huis in de gemeente Sluis. En nog iets, hij gaat meedoen aan de kustmarathon. Nou, weten we dat ook weer, Mark. Dankjewel. Dan wordt er gevoetbald deze week in de eerste voorronde van de KNVB-beker. En voor het eerst doen er 4 Zeeuwse clubs mee aan dat landelijke bekertoernooi. Vanavond om 8 uur komen de Zeeuwse divisieclubs Hoek, Kloetingen en Goes in actie. En gisteravond was tweede klasser Walcheren al aan de beurt tegen het veel hoger spelende Noordwijk. Een sfeervol sportpark Bonendijken in Vlissingen. Want de supporters willen de allereerste deelname van Walcheren aan de KNVB-beker graag meemaken natuurlijk. En ze zien hun ploeg verrassend goed partij bieden aan Noordwijk. Zo goed zelfs dat het via Floris Oosthoek vlak voor rust 1-0 wordt voor de thuisploeg. Walcheren blijft een uur op de been, mede dankzij de uitstekende keeper Milan Zabiki. Maar die wordt hier toch geklopt door Sergio Tremour. 1-1 na 63 minuten spelen. En dan gaat Noordwijk door. Dit is een kwartier voor tijd. 1-2 door Siep Rutgers. En in blessuretijd wordt het ook nog 1-3 voor Noordwijk via Stezo Knot. Walcheren verliest, maar wel met opgeheven hoofd. En vanavond dus die andere 3 Zeeuwse clubs vanaf 7 uur live te volgen via de radio en onze website. Hoek tegen FC Rijnvogels, Kloetingen tegen DVO en Hercules tegen Goes. Aan het begin van de dag waren er een paar grote regenbogen te zien, maar die pret was al snel voorbij. Er kwam veel bewolking voor in de plaats met regen en ook een paar windstoten. Morgenochtend is het dan nog droog, maar in de loop van de middag zijn er buien. Soms ook met kans op onweer. Vrijdag is het dan weer meestal droog. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws natuurlijk altijd op onze site en ook in onze app. En ik wens u voor nu een heel mooie avond.